Diederik Stapel is opnieuw en fors in de fout gegaan. Directe aanleiding is de Omroep Brabant primeur van 1,5 week geleden. Het nieuws was toen dat Stapel weer aan de slag was als docent bij Fontes. Gewoon leuk, gaaf, mooi dat mensen met mij in zee willen. En dat doen andere mensen ook. Dus elke keer is dat fijn als dat gebeurt. Dat nieuws, dat een storm van de reacties veroorzaakte, bereikte ook de Amerikaanse website van Evan Orensky. Orensky doet onder andere onderzoek naar fraude in de wetenschap. Het viel de Amerikanen op dat een zekere Paul de negatieve reacties over Stapel pareerde met vooral positieve geluiden en opriep tot een dialoog. Omdat Paul beschikte over informatie die alleen Stapel kon weten, werd Paul ontmaskerd als Diederik Stapel. We benaderen Stapel en vragen of hij als een mol berichten over zichzelf aan het opleuken was. En Stapel antwoordt: ik geloof dat ik het recht heb om mezelf te verdedigen tegen geschreeuw en tegen geschop. Op een gegeven moment, na ruim 3 jaar, is het genoeg. Zie het als een pure daad van wanhoop. Niet slimzak, maar wel uit het diepst van mijn hart. Ik heb mijn les weer geleerd. Dag, D. Ook op de website Retraction Watch bekende Stapel dat hij onder het pseudoniem Paul meedeed aan de discussie over hem en die ook beïnvloedde. Nog maar 1,5 week geleden confronteerde ik Stapel met de wc-tegeltjeswijsheid: een vos verliest wel zijn haren, maar niet zijn streken. Dit was toen zijn reactie daarop. Ik probeer te leven met de wijsheid die mij nu gegeven is de afgelopen jaren. En daar doe ik mijn uiterste best voor. Ik vind dat is een ingewikkeld leven, dat kan ik je wel vertellen. Ja. Paul, alias Diederik Stapel, die zegt toe om te stoppen met het manipuleren van berichten die over hemzelf gaan.